What's up, guys? Today is een nieuwe Minecraft Hardcore aflevering. Wat is Gletscher hier? Oké, sorry, dat moet ik toch gezegd hebben. Dat is een Gletscherwet. We gaan elke video, moet ik op zijn minst, yo guys, Gletscher hier gezegd hebben. Dus dat heb ik ook gedaan. Welkom bij deze nieuwe video. Ik heb heel veel autisme en ik vind het niet erg. Oké. Dus, de vorige keer waren we hier gebleven. En dus we gaan hier ook gewoon verder. Nou, super awesome. Wat ik vandaag wou doen is een netherportaal bouwen. Wat ik ook al ga doen is... heel hard denken. Wacht, hè. Even denken wat ik allemaal nodig heb. Dus ik heb sowieso een bucket nodig. Ik heb een diamond pickaxe nodig. Dus ik ga hier al twee laten. En ik heb wood nodig. Oké, dus ik even een boom ommaaien. Dus dat ga ik ook doen. Welkom bij deze nieuwe video. Ik heb er super veel zin in. Dit is alweer de 10e aflevering van de Minecraft Hardcore. Super exciting natuurlijk. Als jij ook excited bent, laat dan een motherfucking like achter. Want ik wil de Ender Dragon verslaan. Wat ik trouwens ook nog aan dacht, we moeten ook nog eens een keer Endermans gaan zoeken. Dat doe ik eens een andere keer, als ik minder autistisch doodga. Als ik tegen een Enderman vecht. En ik zeg autisme trouwens. Die mensen zijn altijd heel leuk. Maar. Ik heb hier een hoop stuff. Ja. En dan ga ik misschien gelijk dit ook doen. Zo zeker. 1, 2, 3. Oké, perfect. Ik heb nog nooit zoiets perfect gemaakt. Ons huisje komt er wel. Wat ging ik nu doen? Ja, ik leid aan dementie vandaag. Juist, dat was hem. Dat is hem. Dat is hem. Grapje, hè? Maar ongelooflijk. Ik denk dat ik komiek moet worden. Oh, die mop heb ik al eens gemaakt, sorry. Maar, ja. Ik heb slechte humor. En dat was voor shit. Ik hoor nu al heel veel mensen denken. Ja, zover waren we ook al. Oeps. Oké, ik had trouwens wat toortjes bij. Oeh. Dat zijn heel wat toortjes. Zo. Voilà. Ik gooi een stack wel daarin. Hier. Pak wat zooi of zo. Pak nog wat meer zooi of zo. Ik ga volgende keer dat we minen ook wat dingen mee pakken. Hoe heet het? Oh, wauw, maar ik ben verschrikkelijk dom. Waarom geef ik al die fucking... Waarom geef ik al dat hout uit aan fucking torches? Ik had ook nog nodig voor... Fuck. Ah, echt waar. Fuck mijn dementie. Oké, ja. Het komt goed, Gletscher. Oeh, piggy. Ah, heb ik nog eten nodig? Fuck. Ja, sorry boys, man. Yo, maar we kunnen wel een piggy farm starten tenslotte, want ja. Hallo, piggies. Maar ik kan er nu wel twee killen. En, mooi. Oké. Aan de andere maken we nog eens een farm of zo. Of zo. Ik weet niet. Misschien. Oké, ik heb trouwens nog één sapling nodig. En dan kan ik zo'n mega boom bouwen. Dat lijkt me wel chill. En dan hebben we zo, zeg maar, heel veel hout. Oh, zie je. Geef maar gewoon nog eens een sapling. En liefst voordat het donker wordt. Ik zei, voordat het donker wordt. Hallo. dat is maar niet de bedoeling, denk ik. Of zeg je aan daar toe, meneer? Ja. Dat doet me al denken. Dat doet me denken aan de intratuin. Hoe vaak dat kinderen gewoon zo shit beginnen doen, dat ze het totaal helemaal niet mogen doen. En die ouders zeggen totaal niks, hè. En dan is het verschrikkelijk leuk om er dan naartoe te gaan en dan te zeggen... Wat zei je aan het doen? Dat mag wel niet, hè? En dan... het gezicht van die kinderen is priceless. Dat is geweldig. Maar ja, hey, kijk, als die ouders niet voor de opvoeding zorgen, dan doe ik het wel. Dus hey, ik zorg ervoor dat deze maatschappij kan blijven draaien. Oeh. Ja, geef die motherfucking experience meer. Oké. Okay. Zo. Ik ben trouwens echt weer enorm veel tijd aan het verzooien. Dat is een werkwoord, verzooien. Ik heb het net gemaakt. Deal with it. Ik ben enorm veel tijd aan het verzooien in de spawn. Oh shit, it's a diamond pickaxe. Deze keer vinden we effectief diamonds en kunnen we er effectief gebruik van maken.
Vorige keer dat we diamonds hadden gevonden, was ik doodgaan door een Enderman. Ja. I think we can all remember that, don't we? Had ik die dingen gemaakt? Denk het niet. Ik ga even een bucket maken. Voilà. Vooral de bucket, zodat ik water mee in die cave kan nemen en dat ik dat kan omzetten in, hoe heet het, obsidian. Oké, dus dat is trouwens wat ik ga doen. Ik kan nog kijken dat er een sapling ligt. Ik wil een megaboom planten. Superleuk. En dan is dat een heel goede houtsource. Voor mensen die weten wat ik bedoel met megaboom, je zult het wel zien. Don't worry. Laten we even onze megaboom hier ergens planten. Oké. Ik heb nog bone meal. Kijk, hè, ik zal laten zien wat het is. Voilà, dat bedoel ik dus. Ja, het is wel klein voor een megaboom, maar ja, het maakt niet zoveel uit. Zo, random is een één megaboom. Oké, dan. Mijn bed is trouwens ook gewoon perfect. Je moet gewoon inbeelden dat hier een huis is, oké? Ja. Oké, maar wat was ik van plan? Ik ging mijn boot pakken. En dan ging ik wat eten. Ja. Oké. En dan ging ik nog meer eten pakken. Oké. Perfect. En dan gaan we midden in de zee. Gaan we wat obsidian halen. En dan gaan we naar de motherfucking Nether. Let's go. En dan maak ik ook een enchanting table gelijk. Ja. Fucking episch. Wacht, alleen waar was die cave? Mooi. En dan denk ik, als ik qua armor heb geenchant, zo nog wat meer moet gaan minen, wat Endermans goed moet gaan zoeken. En dan denk ik wel dat we eigenlijk ook naar Ender Dragon kunnen gaan. En dan is shit getting serious, you know. Hoezo spawnen hier nog zoveel mobs? Oké. Ja, oké. Oké. Haha. Mooi. Oké, is het hier dan wel veilig? Geen idee, maar. Voilà. Oké. Dan kan ik trouwens al die lava meer gaan ontdekken. In het geval er ergens iets goed lag. Ik hoor trouwens wel een skelly. Oké. Niks speciaal hier. Er lag trouwens nog wat redstone dat ik heb overgeslaan. Dus laat ik dat wel even meepakken. Zo. En nu kan ik aan het leukste deel beginnen. Nu kan ik heel veel geduld hebben voor 14 obsidian. Het duurt letterlijk denk ik 10 seconden of zo voor één stukje obsidian. Wat heeft dat nu met de Ice Bucket Challenge te maken? Ik kan niet aan mij uitleggen wat de fuck dat met de Ice Bucket Challenge. Wat? Huh? Ik ben echt verward. Oké, obsidian blokje 2, let's go. Oh, fuck deze. Echt waar, fuck deze. En blokje 3. We're going for blokje 4. Ik ga trouwens waarschijnlijk weer terug een lange aflevering maken, want hey, dus, normaal zie je in de episode dan naar de Nether gaan. Ik hoop echt gewoon dat ik nog 3 strings vind, zodat ik toch nog een boog heb, snapte. Want ik heb geen zin om zonder boog er naartoe te gaan, to be honest. Nu, ik heb zitten denken. En op zich heb ik geen bookshelves nodig. Als ik gewoon een anvil maak, en ik mix heel de tijd iron armor, dan kan ik op zich wel gemakkelijk heel goed armor krijgen. Want ik ga niet grinden voor diamond armor. Ah ja. Ook al is dat waarschijnlijk wel beter eigenlijk, maar... 999. Ik ben trouwens al aan 10 blokken. Het gaat echt vooruit als ik er niet naar kijk hoeveel er zijn. Ik ga deze 4 nog pakken en dan zijn het normaal gezien wel genoeg. Een enchanting table, dat is er ook. Dat is 4. Exciting. Wat ik wel mee ga doen, denk ik, is een hoop blokken in de Nether om een huisje te bouwen rond mijn Nether portal. Want het durft wel eens te gebeuren dat er ineens er niks een ghast is en die gooit uw Nether portal uit. En dat wilt je niet. Oké, en dat zijn genoeg blokjes. Let's go. Oh, wow.
Oké. Okay. Ik ben wel alle mooie lavameren aan het verpesten. Maar ja, kijk. Het hoort erbij. Kijk, daar ligt niks meer. Dus daar ga ik geen moeite voor doen. Ik ga hier wel eens even kijken. Want hier, hier had ik de diamond gevonden, als het goed is. Ja, het was daar. Dit lavameer ging niet verder, dacht ik. Dit ging dan wel weer verder. Ja, dat ging wel... Ah, what the fuck? Hoe heb ik dat overgeslaan? Oké dan. Oh, perfect. Moet er wel niet zien dat ik erin val. Wacht. Bam. Ah, oh, fuck off. Oh. Ja, dat is jammer van dat stukje lapis. Ja, op zich lapis is toch fucking troep, dus oprotten. Oké. En zo ik er niet in val. Want dat zie ik wel nog gebeuren. Oké, ik ben benieuwd naar waar dit leidt. Zo. Oké. Op zich, ik kan evengoed mijn diamond pickaxe gebruiken. Want ja, ik kan die waarschijnlijk toch niet enchanten. En ligt hier iets van loot, diamond? Oké. Nee. Er ligt wel nog... Het lava meer gaat wel verder, precies. Oké. En? Nee, niks. Oké. Ja, ik ben weg. Ik ga terug naar boven. Ja, deze pickaxe. Die mix ik wel even met een andere. Ja, voilà. Hetzelfde geldt voor het zwaard. Ja, dat zit toch alleen maar te meuken in mijn inventaris. Daar is wel nog wat redstone. Oh. Voilà. En laat ik even ook nog die iron meepakken. Oeps, diamond pickaxe. Wacht, dat is een kortere weg, denk ik. Zo. Reality can be whatever I want. Oh my god, ik heb een meme gefuckt. Reality can be whatever I want. Nee, ik fuck het altijd op, sorry. Sorry, nooit gebeurd. Oké. Ah, hello there. Oh, Jesus, waarom schoot ik? Oké. Heeft hij een boog gedropt? Ah, nee, jammer. Hey, wilt jij anders je boog droppen? Auw. Oké. Oké dan. Ik zoek de beasties. Waar is de... Oh, ja, wauw. Waar is de spider? Dat is gewoon de zee. Maar ik heb spiders nodig. Ze zitten hier ergens. Oh, waar zijn de fucking spiders wanneer je ze nodig hebt? Ben ik echt gewoon helemaal verdwaald aan het gaan ofzo? Want naar waar gaat deze? Oh, wauw. Gewoon iets doodlopend. Oké dan. Stiekem had ik nog wel gehoopt op nog wat diamonds. Maar op deze niveau gaat dat natuurlijk... niet echt zo goed lukken. Ik ga even naar boven minen. Als ik naar boven. Ik heb het gevoel... Doggies! Kijk, ik ben trouwens wel heel hoog. Yo, wat doe jij hier, man? Wilt jij mijn nieuwe hond zijn? We worden dus weggelopen. Even serieus, wat de fuck doet hij in die cave? Ah, daar is de uitgang. Oké. Oké, dus effectief een uitgang boven ons. Oké, kom maar mee. Komt die of niet? Ik denk het wel. Oké, dat is wel cool dat ik nou eerst wel een uitgang heb ge... Oeh. Oh, rustig doggy. Oh fuck, het is nacht. Ik ga even de high ground nemen. Oké dan. Ah, daar is mijn place. Oh my god. Whoops. Oké, nu ga ik toch even voor die spiders zoeken. Oké. Au. Au. En, ah, die heeft niks gedropt, kom op. Oké. Yo.
Zou die ander ook mijn vriend willen zijn, of niet? Oké, daar is een spider. Geef mij strings. Ah, wauw. Die heeft die andere hond gedood. Thanks, man. Dat moest niet, man. Whoops. Ik ga even eten. Oké. Yo, oké. Dit worden er al veel. Maar ik heb gewoon even een spider nodig. Ik heb er nog twee nodig of zo. Oké, kom. Ik kan wel wat meer richting mijn base lopen als het niet erg is. Oké. Komt mijn hond nog of niet? Oké, hij komt nog. Oeh. Oh, nog een hond. Oké. Oh, fuck. Oh, fucking hell. Oké. Nee. Oké, wacht. Oké, thanks. Word mijn vriend. Oké, we vallen aan. Voilà. Deze is heel chaotisch. Oké. Wow, licht. Oké, kom boys. Let's go. We need more spiders. Uh-oh. Ja, die schaap. Zijn leven was heel leuk. Daar zie ik een spider. Oké, maar wel een hoop skellies, maar op zich... Die zijn bang van mijn honden, dus... Oké. En die geven mij ook nog eens heel veel arrows, dus... Au. Fuck. Au. Fuck. Oh, joh, what the fuck was dat? Ik ga ook nog even die skelly pakken. Oké. En nu ga ik voor die spider. Oh, die zijn kwaad op mij. Nee, alleen hij is kwaad op mij. Ja, oké dan. Weird flex, weer oké. Au. Oh, fuck. Oké. Voilà. Ik ga even die skelly pakken. Oké, heeft hij een string gedropt? Nee, fuck off. Waarom dropt er ineens niemand de string voor mij? En de nacht is bijna gedaan, hè? Ik hou gewoon wat strings. Oké. Aha, daar is er nog één. Oké. Oh. Oké, ik ben echt heel dit bos aan het verneuken. Yo, maar ik heb wel een string. Voilà, oké. Au. Ik ga even lopen. Oh. Au. Stop it. Zijn mijn honden dan altijd aan het feesten of niet? Oké. Oké, deze zou perfect zijn. Geef mij de laatste string. Voilà. Hey, honden. Hebben die je mee gegeven? Nee, fuck. Au. Ja, go get him, doggy. Voilà. Oh shit. Trident. Trident. Ik only want a spider. Oeh. Hello there. Ja! Bam. Perfect. Mission a fucking accomplished. Voilà. Oké. Goed. Ah, al mijn eten is ook op. Amai. Oh, fucking cute was dat. Holy shit. Holy shit. Nee, het is er zo... Ja, kom even mee achter deze boom staan, doggy. Oké. Ah. Oh my. Ja, nee. Oh. En heeft hij nu een trident gedropt? Nee.
Wat is deze misschien? Bui of. Heb ik geen broodjes meer? Dat is mijn pas te denken. Heb ik nog broodjes? Dat kan toch niet, die al allemaal heb opgegeten. Schandalig. Ah. Ah, hij is even die skeleton aan het inmaken. Dan ga ik wat vissen neer knallen. Mag ik jou leven? Voor eten. En dan kunnen we eindelijk naar de motherfucking welberuchte Nether. Oké. Give me food. Nog 4 zalmen. Ah, hallo jongens. Oké. Ah, jongen, echt waar. Rot op. Oké, wacht even. Thanks. Oké. Oké, geef mij meer. Voilà. Ik vond het wel, vroeger was het wel veel moeilijker om in Minecraft aan eten te geraken, maar nu kun je echt gewoon makkelijk even in de zee gaan en wat vissen neersteken. Want ja, op zich boeit het toch niet zoveel. Kijk, mijn doggo komt meezwemmen. Maar volgens mij is mijn andere dood ofzo. Want ja, anders hadden we wel nog gehoord van hem. Oké. Gooi ik rol even in de furnace. En wat ik ook al ga doen, is... Ik ga proberen iets cool te doen. Ik hoor mensen denken van, oh shit. Nu gaan we het krijgen. Nee, echt waar. Dus, ik heb dit nodig. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Zo. Ik heb deze jaakjes nodig. Hoeveel? Oké. Okay. Ik heb 6 poppies nodig. Zo. Deze dan. Deze dan. Voilà, perfect. Oké. Okay. Wat ik nu ga doen. Leuke voice crack. U geeft me die vis maar al. Blijf maar even zitten trouwens. Zit. Oké. Okay. Oké. Okay. Wat ik nog ga doen. Ja. Juist. Dat was het. En voor de mensen die kunnen raden. Ja, ik ga useless shit doen. dat moet ook af en toe gebeuren. Oké. Okay. Maar op zich is het niet useless. Oké, okay, cool. Dan heb ik nog deze. En dan heb ik misschien nog een bow nodig of zo. Ja, eentje is wel genoeg, denk ik. Of, nee, zo. Oké, okay, dat is goed. En dan was mijn plan om dit te doen. Oké. Okay. Oeh, maar dat is wel veel precies, hè. Oei, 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 oei. Ja, dan maken we er gewoon maar de vlag van Japan van. Dat maakt niet zoveel uit. Oké, dan. Nou, dit is helemaal verpest. Oh, sorry. Wacht maar, misschien kunnen we iets cool doen met lapis. Lapis, I need you. Voilà. At least I tried, denk ik. Maar waarom is elke keer zo fucking veel? Hoe maak je zoiets? Ja, is dat zo? Oeh, wat was dat? Nee, er kwam iets op beeld, ik zweer het. Aha. Oké, okay, dan. Oh my god. Wat is deze? Wat is deze? Wat de hel? Oké, okay, ja, maakt niet uit. Hoe lelijker, hoe beter. Hoe krijg ik dit eraf, trouwens? Oké, okay, thanks. En waarom ik dat shield heb gemaakt... Wel, daar is één heel goede reden voor. Dus ik heb 6 houtblokjes nodig. Een iron. We gaan dan een shield effectief maken. Zo. En aan dat shield... Bam! Bam! Hebben we ons eigen gepersonaliseerd shield. Oh shit. Ook eigenlijk ziet het er nog niet zo slecht uit, let's be honest. Maar we zijn bijna klaar om naar de Nether te gaan. Allee, eigenlijk... Ja, misschien wel. Oké, okay, dat komt trouwens perfect uit om een boog te maken. Hou het back. Sorry. Oh, sorry, doggo.
Doggo. Ik begin helemaal Doggo te noemen. Oei, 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 oei. Nu nog een leuk plekje. Ik denk dat deze van een leuk plekje is voor de Nether Portal. Misschien moet ik nog een coole blok hebben voor in de hoek te plaatsen. Ja, omdat we toch geen meet... Alhoewel. Ja, ik ga op zich de redstone niet gebruiken, dus... Wat ik ga doen, is deze. Watch it. Watch those wrist rockets. Oké. Okay. Ik bedoel, watch deze kunst. Dat bedoel ik. Oké. Okay. Dus we gaan... Ah, hier is mijn bootje. Oké, okay, dat is ook al een probleem minder of zo. Oké. Okay. Gletscher, wat ben je aan het doen? Nice. 1, 2, 3. Oh. Oeps. Ja, ik kan het niet tellen of zo. Sorry. Oh, what the fuck. oké. Okay. 1, 2, 3. Babaam. Oké, okay, dat is wel fucking lelijk. Ja, let's be honest, dat is gewoon fucking lelijk. Maar hey, maakt niet uit. Ik ga deze trouwens even, want ik giteer mijn rot aan dat ik zo heel zo'n dikke vierkant in de linkerhoek van mijn scherm heb. Ik kan nog wat junk hier laten. De bow hou ik wel even bij. En dan ging ik ook nog de enchanting table maken. Ja. En ik ging misschien al wat enchanten. Want ja. Ah, ik heb juist daar 3 papier voor nodig. Papier hier. Oké, okay, ik ben echt irritant vandaag. Sorry. Niet? Als ik irritant ben, laat het achter in de comments. Ja, als er nog mensen kijken natuurlijk. Maar dit is weer een iets langere aflevering, gewoon omdat we naar de Nether gaan. Ik had gezegd dat we in de 10e aflevering naar de Nether gingen, in de aflevering dat ik doodging. En here we are. We gaan nog steeds in de motherfucking Nether. Hier is al een mooie enchanting table. Wat wilt u met power 1? Ech. Wacht even. Laat ik me even wat meer lapjes pakken. Voilà. Wat mag ik erop gooien? Oké, okay, dan deze zeker. Ah, power 1. Oké, okay, ik heb 3 levels verspild voor niks. Eens kijken. Ik ga een nieuw zwaard maken. Zo. Voilà. En kijken wat ze op mijn zwaard willen doen. Wacht, ik ga gelijk 2 zwaarden maken, anders komt dat niet mooi uit. Zo. Oké. Okay. Sharpness. Oké, okay, fair enough zeker. Oké. Okay. Als ze die twee dan samenvoegen. Maar eigenlijk wou ik voor een diamond. Maar ja, oké. Okay. Maakt niet uit. Stop eens met mijn te zeggen. Oké. Okay. Zo. Voilà. Ja, ik ben echt van alles aan het doen. Yo, ik zweer het. Ah, beter. Ja, eigenlijk inderdaad beter, want dan verspil ik minder. Voilà. Mooi, denk ik. Lekker. Misschien kan ik dat wel meerdere keren doen. Ah ja. Ah ja, what the fuck, ben ik nooit zo slim geweest, holy shit. Nee, nee, nee. Ik ben heel dom. Ik ben bijna blijven zitten in het middelbaar. No offense naar de mensen die dan blijven zitten in het middelbaar trouwens. Kan gebeuren. Ik bedoel in het zesde trouwens. Want wie blijft er nu zitten in het zesde? Oké. Okay. Thanks. Maar dat wil ik niet. Stop it. Oké, okay, wacht. Ik ga even een ander zwaard pakken. You're useless. Voilà. Ik ben aan het kijken hoeveel keer ik dit nog ongeveer kan doen. Ja, op zich... dit ziet er misschien dom uit op de manier dat ik het doe, maar... Ik weet niet hoe ik anders ooit... let's be honest, het gaat nog 800 jaar duren mocht ik een koeienfarm maken en wachten tot ik die full enchantment table heb. Dat duurt gewoon veel te lang. Is ze niet normaal. Ik ben trouwens aan het denken om iets te gaan slapen.
moet wel een huis hebben. Het zou dingen wel gezelliger maken. Oké. Ja, zeg. Wauw, we hadden nog string. Serieus? Yo, dat is echt wel enorm gay. Maar misschien kan hij gelijk een power 2 boog maken. Ja, ik ga trouwens gewoon gelijk van alles dingen doen. En ik ga slapen. Maar yo. Ah, beter. Oké. Nu, als ik zo vaak die anvil ga gebruiken, dan ga ik die waarschijnlijk wel snel kapot maken. Dus misschien toch nog eens een keer voor iron gaan zoeken. Want ja, kijk. We zijn niet laag aan het lopen op iron, maar we beginnen langzaamaan wel out of stock te geraken. Aha, maar ik heb hier wel... Oeh, en dat is nog eens perfect, want ik heb 2 kool. Oké. Wat ging ik doen? Een nieuwe boog bouwen. Zo. En dan hopen dat daar power... Dat ze aangeven van, hey, gooi er eens power 1 op. Dat is 2 levels. Oké dan. Oké, mooi. Dus dan hebben we een power 2 boog. Perfect. En misschien kunnen we nog wel die sharpness 3 fixen. Dat zou episch zijn. En ook gewoon outstanding move. Ik ga dit zwaard nog eens proberen gewoon. En we zien wel wat het geeft zeker. Ah, fuck. Ah, nee. Ah, voilà. Oké. That's what I wanted. Of misschien wel nog sharpness 4. Ah. Ja, op zich zijn maar iron... Het is wel geen diamond sword, akkoord, maar... Is een diamond zoveel beter dan iron? Valt over te discussiëren, hoor. Oké. Prachtig. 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 Oké. Dus we hebben nu sharpness 3 hierop. Kan ik toevallig mijn armor een beetje repareren? Ja, maar dat kost enchantings levels. Oké. Ik heb een idee. Volgende keer dat we... Ik ga dit armor even wegzetten. Ik ga een nieuw maken, want dat gaat juist nog. Dan gooi ik overal een level 1 enchantment op. En... dan gaan we de volgende keer nog eens terug wat iron verzamelen. Want ja, we are running low in stock. Of ik ben een man en ik ga zonder armor in de dingen. Ja, geen 2 levels. Ja, daar doe ik nu toch niet aan. Sorry. Ja. Oh, fuck off. Oh, wacht eens. Aha. Oké. Oké. 1 level. This is going as planned. Aqua Infinity. I don't want that. Maar... Oké, dan. Zo. Nu zie ik wel een stuk epischer uit, hè. In geval van nood pakken we deze ook nog even mee. Voilà. De golden apple. En misschien nog wat eten of zo. Want ik heb hier eerst patatten geplant. Ja, nee, tuurlijk niet. Dan kunnen we zo gaan vertrekken, neem ik aan. Misschien nog wat eten zoeken. Als dat gaat. Die gigantische boom trouwens. Jij ziet er mij toch echt wel een heel goed stukje zalm uit. Ze. Amai, mijn botten. Oh. Oké. Wacht, ik ga niet mijn iron sword ervoor spillen. Oeh. Ja. Oh, fuck, nee. Waar heb ik deze wereld misdaan om weer een trident achter mij aan te krijgen? Ik hoopte dat ik meer vis ging vangen. Ja, ik wou ook meer vis vangen, totdat weer een of andere hoer mijn trident roetend eten kwam gooien. Ah, hallo. Oké. Daar zijn er precies nog wat.
Ah, maar zijn dan die andere vissen? Die wil ik niet hebben. Dat was een grappige sound effect. Oké, daar is nog een zalm. En ik hoor een zombie voor een leren. Oeh. Voilà. Ik heb er nog twee nodig. Niet weglopen, jongens. You will die for the great titan. Oké, nu jij ook nog. Oké, perfect. Kan je liggen, die drowned zombies zijn echt nog meer irritanter dan ik dacht. Ja, nee, ik skip. Die wolf ga ik eens een andere keer temmen. Not now. Oké. Dan ga ik ondertussen deze al even in de furnace steken. Zo. Wat was het? Wat ik erin mag gooien. Oké, juist dat was het. Woef, ja. Ik heb het gehoord, jong. Ik had trouwens alle shit dat ik niet nodig heb, zoals deze en dat. Gewoon even wegdoen. De rot fles kan ik misschien wel nog hebben, mocht ik toch nog uit eten geraken. De emeralds. Het gaat wel een korte nether trip worden. Het volgende deel zal waarschijnlijk de volgende aflevering zijn, maar ja. Ik wil wel goed voorbereid zijn, want ja, ik wil niet doodgaan. That's an easy declaration. Ik besef even wel de junk dat er in mijn chest zit. Oké. Ik begin toch een beetje stress te krijgen. waar is een flint? Ah, ik heb effectief wel nog wat iron. Maar toch te weinig naar mijn zin. Oké. Ik ga het motherfucking portaal aan. Nee, ik moet... Het kan de laatste keer zijn dat ik deze base zie. Laten we hopen van niet. Maar het kan effectief wel. Oké, doggo, in het geval ik doodga, tot nooit meer. Ik ga het portaal aansteken. Oh shit. Ik hoor dat mijn PC niet crasht als ik dat... Nee. Een beetje optimistisch blijven. Oké. Here goes nothing. Oh shit. In de nether. Eerst krijg ik een hardcore in de nether geraak. Oké. Wow. Wow. Leuk lek. Ik moet misschien... Ah, mijn botten. Voor de mensen die gaan afvragen wat ik probeer te doen. Ik probeer hier even een muur rond te bouwen. Oké. De lek mag... Ik ging zo zeggen, de lek mag langzaamaan wel eens gaan stoppen. Oké. Voilà. Ik zie mijn eigen nog zo idioot zijn om eraf te vallen, dus... Ik ben nu gewoon even aan het beschermen voor een ghost. Dat ben ik aan het doen, mochten mensen zich dat afvragen. Oeh. Welkom in de Nether, boys. Voilà. Ik heb dat helemaal gevolgd. Oké. Ik heb, like in de Nether, al een dikkere base dan mijn gewone wereld. Oké. Voilà. Ça va. Ze hebben al een mini kasteel, dus ik kan ook even de coördinaten opslaan. Voilà. Het is niet 0-0. Het is wel in de buurt, maar het is niet 0-0. Vreemd genoeg. Jijks, dat is diep. Als ik daarin val, dan is het wel gedaan. Oké. Zal ik... Nee, ik gebruik niet de diamond pickaxe, dan voel ik me schuldig. Maar kijk even... wat? Kijk even... Mijn levels omhoog gaan. Oeh. Ja, die endermens... Wat zeg ik, die endermens? Die vinden dat ook wel heel geil. Mocht ik een enderman vinden trouwens, ik ga die gewoon aanvallen. Want ik denk dat nu wel moet lukken. Ook al vind ik het nog altijd iets vrij riskant. Het moet op zich wel lukken. Ik ga toch wel toortjes maken naar mijn pad.
Want ik heb geen zin om verloren te lopen. Maar we pakken sowieso deze shit wel mee. Want ja, nu moeten we een Nether Fortress vinden, zeker. Niet zeker, we moeten dat gewoon doen. En ja, dan feesten in die Nether Fortress. Ik ga wel even een picture nemen voor de thumbnail. Voilà. Daar ben ik trots op. In de motherfucking Nether. Let's go. Let's motherfucking go. Oh, ben al terug level 10. Mooi. En misschien kunnen we ook iets doen met die blokken. We kunnen onze vloer van maken. Die zijn toch fucking mooi, dus ja, waarom niet? Zo. Ja, jongen, hey, rustig. En gewoon wat de enigste oor aan het looten. Van jullie. Prachtige wereld. Ik heb trouwens echt wel schrik per ongeluk op zo'n dingmap. Moet ik trouwens oppassen met die netherrack, want dat breekt heel gemakkelijk. Oké. Okay. Ja, dat bedoel ik dus. Oké. Okay. Ik wil echt gewoon niet doodgaan, omdat ik onvoorzichtig zat te doen en dat ik gewoon een lava tief. Dat zou zo belachelijk stoem zijn. Ja, we zijn toch terug level 13. This is going good, this is going good. Maar ik wil toch wel die Nether Fortress. Als ik een Nether Fortress vind, dan stop ik de aflevering. We gaan de volgende aflevering sowieso een Nether Fortress zoeken. Of ja, dat ben ik nu eigenlijk gewoon aan het doen. Even een torch plaatsen waar ik kom. Oké. Okay. Au. Oeh. Oké, okay, die protection helpt precies ook voor feather falling ofzo. Voilà, ik ga even niet even al die shit negeren, want ik wil gewoon even een Nether Fortress. Maar even, hè. Yo, kijk, what the fuck. Ik denk ook wel dat ik iets lager moet gaan als ik een Nether Fortress, want ik heb gevoel dat ik vrij hoog zit. Alrighty. Yo, maar deze Nether ziet er wel nog sick uit, ergens, niet? Oké. Okay. Ik moet echt niet zien dat ik eraf dief. Ik heb ook nog verdacht weinig gas gehoord. Voilà. Ik hoop niet dat ik te veel moeite heb met daar terug te geraken, maar normaal gezien niet. Oeh. Ja, ik volg gewoon dat pad. Even wel een torch plaatsen. Maar... ja, dit gaat niet zo gemakkelijk worden, een Nether Fortress vinden. Ik ga wel even langs hier. Voilà. Deze gaat wel veel gemakkelijker met een Diamond Pickaxe, maar uit schuldgevoelens wil ik de Diamond Pickaxe... Uh-oh. Dat is niet goed. Oké. Okay. Als die nu rechts van mijn gast spawnt, dan ben ik... compleet genaaid. Dan ben ik echt... ik weet niet waar die is, maar... ik heb hem liever gekild. Oké, okay, daar is hem. Ça va. Ik loop hem gewoon meer naar hier. Oh, fucking hell. I don't like this at all. Oh, yo. Daar is een mini-zombie op een chicken. Oké. Okay. Oh, ik ben echt zo aan het lopen en ik heb gewoon totaal geen vertrouwen dat ik de weg terug ga vinden of zo. Oké, okay, een beetje oppassen. Want ik kan wel sneaken, want ik wil niet ineens in de lava vallen of zo. Dat zal nog wel zuur zijn. Oké. Okay. Nice. Ik ben ondertussen wel vrij ver gelopen. Ja, zie maar aan. What the fuck. Blij ik een screenshot heb genomen van de... Ik heb nog altijd wel natuurlijk dat ene pad, zeg maar. Maar, you never know. Oké. Okay. Mijn armen doet trouwens nog vrij goed. Oké. Okay. De pickaxe daar tegen niet. Oh shit, man. This shit is scary. Ik heb trouwens enorm veel spijt dat ik deze tunnel ben gestart, maar... ik moet eindelijk even ergens anders geraken. Ik hoop trouwens dat hier redelijk snel een eind aan gaat komen. Dat zou wel chill zijn.
En ook kijk naar ik niet eerst naar beneden. Aha, oké. Okay. Mooi. Oeh, fuck. Oké, okay. Ga ik het wagen of niet? Nee. Oké. You got this? Yes. Oh. Je hebt wel niks gedropt. Maar oh, besef, ik was weer al 2,5 hartjes. Hè? Wel heel stom dat hij niks heeft gedropt. But okay, it's dead. It's gone. Ah, oh, fuck, ik ben trouwens mijn tunnel kwijt. Oh, waar kwam ik? Oh, fucking hell. Ben je gemaakt voor zo'n shit? Oké, ik ben er wel voor gemaakt. Besef wel even hoeveel Endermans ik nog ga moeten killen. Fucking hardcore, holy shit. Ik denk wel dat de Nether wel de beste plaats is om Endermans te hunten. Omdat er dan veel minder mobs rond zijn, snap je? Oké. Ja, ik ga zeker mijn armor nog wel wat meer upgrades geven. Want zoals je had gezien, ik was weer al maar 2,5 hartjes en ik had die echt heel veel meppen gegeven. Met een sharpness 3 zwaard. Het is wel maar iron, maar het snelt wel sharpness 3. Oké, maar ik ben blij dat ik het heb overleefd. Maar ik had toch wel even stress. Oké. Okay. Ik heb ook echt gewoon stress dat ik geen Nether Fortress vind. Want wat is deze? Auw. Ik ben ook gewoon low on food. Ik ben al low on food te geraken, dat ik niet gedacht. Dus ik ga even... toch wel... Ah, mij. Een beetje... Oh, shit. Het is gewoon vanaf toen zo heel raar begint te schreeuwen, dan weet je dat... Wel naar de fortress. We are here, boys. We're finally here. Oké, okay, we hebben de Nether Fortress gevonden. Maar ik ga deze video wel afsluiten. Dus vond je deze video leuk van Minecraft Survival... Oeh, wacht. Ja. Dus vond je deze video leuk van Minecraft Survival? Als een blauw duimpje omhoog. Abonneer de volgende keer. En de volgende keer gaan we die Nether Fortress doorzoeken om die Blaze Rods te vinden. En ik...